af. En blijf. Kijk, hij komt ook mee op de foto. Maartje, Anne, jij ook even zitten. Ik maak een boterham voor jou. Jij gaat even op de foto. Jij moet even op Olly letten, want Olly gaat weglopen anders. Blijf. Moet je zeggen blijf, braaf, blijf. Blijf, Olly. Zeg maar, blijf. Zeg dan tegen. Hierheen kijken. Jan, even achteruit lopen. 1, 2, ik ben weg. Olly, blijf. Blijf, Olly. Olly, blijf. Nee, Olly. Nog 1 keer. Nog 1 keer, lieve. Hier, ga je zitten en dan ga je Olly aaien. Heel snel. Ga maar Olly aaien. Doe dat nou even. Ja. Ja. Hey, doe nog eens, dat is leuk. Lieve. Joehoe. Jij gaat weg van... Lijkt een beetje op de moeder. Hoe heet het komen? Marieke. Nee, ze lijkt echt op.